a tramp. Hallo mensen van Dus Daarom Games, mijn naam is Jitipo en we gaan vandaag weer eens verder met Tokyo Jungle. En we konden weer een nieuw verhaal doen, dus we gaan weer eens kijken hoe het met Karel de Keeshond gaat. Wat voor spannend avontuur hij weer gaat beleven in deze avontuur, in deze krankzinnige wereld van Japan. Waarin keeshonden tegen katten vechten. En slapen op kranten. En Karel de Keeshond is aan het rollen op een vrachtwagen. Gebruik dat instinct, motherfucker. Het is een Dave. Wat? Gewoon de naam alleen al. Het is een Dave. Oh, snap. Dave Business. Kuiken, jullie zijn van mij. Ik heb zin in een lekker omelet in de ochtend. Oh, wat? Hoezo overleeft de kip het? Kip, ga niet weg. Ik heb zin in een lekker stukje kip in mijn vroege ochtend. Oh, wat? Hoef ik dit niet eens te doen? Oh, faal. Barf, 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 barf. Wat? Hm? Waarom loopt zij weg? Wat? Bitch, waar ga jij heen? Kom hier. Ik ben Karel de Keeshond. En dat zijn everzwijnen. Waarom? Dan moeten we wel een vrouwelijke naam. Carolina de Keeshond. Wat? Carolina! Waar ben jij? Ik ben Karel de Keeshond. Ik ben volgens mij een jaar oud. Oh, wat? Karel, wow. Karel gaat helemaal los. Fatality! Oh, u ziet hier een wilde Karel in zijn natuurlijke habitat. De Karel is een gevreesd beest waarin de samenleving van de honden... De hond... Oh, what the fuck? Het beest is zeer gewelddadig. En vreet graag arme, lieftallige hondjes op. Daardoor maakt het hem een ultiem roofdier. Oké, kom hier beest. Je hebt honger, ik weet het, maar... Wow, wat? Oké, betreft jou, zwijn, en ik ga even geen ruzie met je zoeken. Je bent naar mijn mening iets te gevaarlijk voor Karel. Dus ik wil Karel zo levend mogelijk houden. Dus we laten... Oh, shit. Oh, dat is Pumba. Pumba, doe eens niet zo gemeen. Nee. Oh shit. Oh shit. Wat? Nee. Karel. No. Karel is dood. Nog een keer. Oh shit, man. Fucking. Waarom moet ze allemaal zo agressief op Karel? Kijk hoe schattig Karel is. Hij heeft een truitje aan. Wie wil Karel nou kwaad doen? Ook al verslindt Karel andere wilde zwijnen, daar gaat het niet om. Maar kijk hoe schattig Karel is. Zo schattig hondje doe je toch niks? Ze zeggen, ah. Maar dan ga je hem toch niet aanvallen, stomme wild zwijnen. Karel wil wraak. Karel heeft macht. Karel is een true warrior. Fatality! Kijk, zo doet Karel dat. Karel verslindt je gewoon als hij Karel... Als Karel je niet mag, hè? Oh shit, dan kan je me beter gaan rennen. Karel is een dolle in dit soort dingen. Oh shit. Oh, ja, jij bent dood, mooi. Nu neem ik even een lichtelijke voedselsnack. Voor onderweg, je weet maar nooit. Wat? Oh shit, oh daar gaat Pumba weer. Oh. Jongens.
Ik denk dat ik hier goed in begin te worden. Wat kijk! Oh, Pumba weer dood. Hier, wat ging er allemaal? Wat wou jullie Karel vermoorden? Karel is schattig en lief. Oh ja. Lief en schattig en wil niemand kwaad doen. En is op zoek naar Caroline. Oh shit, check die moves. Die zin om iemand te versieren. Doet Karel gewoon blaf blaf en het gaat helemaal goed. Doet ze wat ruiken en nou, kijk eens. Straks, kijk. Wat? Fuck dat. Hé, waarom wijs je Karel af? Karel heeft swag. Je hebt een partner. Oh shit. Kom op jongens, kaart. Waar moeten we heen? Helemaal daar. Oh, dat is niks. Dat is zo. Er zijn hier alleen maar konijnen. Fuck dat. Dat is een piece of cake. Oh shit, gaan we Caroline aanvallen? Dacht het niet, hè? Oh, kijk hier. Schakel je leider uit. Vrees mij, opper Karel. De kattenslachter 3000. Kom dan, kom kat. Ja, nam nam. Nee, neem een lekkere snack, Carolina. Nee, fuck jou, Caroline. Hier. Kom je mee? Ja, kom mee. Kom, we gaan naar mijn crib. Oh, dat kan niet. Om naar mijn crib te gaan met de vier in het dark. Boom! Perfecte kill. Oh. Zag dat. Zie ze eens rennen. Ja, konijn, jij kon dat ook zijn. Nou. Stomme katten. Hij is echt kapot. Oh, hé, wat? Nee, nee. Niet lokroep. Nee, foei. Kom hier dan, hè. Kom hier als je dan zo stoer bent. Karel de Keesel maakt jou kapot, kat. Ook al ben jij een kat en zijn katten keihardig, maar... Karel de Keesel is toch meedogenloos. En als Karel hier niet mag, oeh, dan... zou ik me echt gaan rennen. Want Karel is die echte Keesond. Je hebt honger. Oh. Waarom hebben we dat? Neem even een stukje kat. Oh, wat? Oef. Ik was bijna dood. Karel was bijna overleden. Heeft wat met uithongering. Dat is niet de bedoeling. Ik heb heel de dag al last van mijn schouder. Irritant, joh. Kan je niet fatsoenlijk gamen? Kom op, jongens. Hey, dat is een appartement. Daar staan flats. What the fuck is dat? Ja, dat moet wel lukken. Wat? Wow, dit was moeilijk. Wat meen je die? Sure, dat zwijnt het echt van. Wat? Nou, oké, mooi. Loop, Caroline. We gaan naar mijn appartement. Met mooie vloer. Kijk, dat love bed. Dat straalt een en al chance uit, joh. Kijk hier. Oh, ja, kom maar. Sexy time. Pom, pom. Oh, yeah. Man, wat een slechte geluidseffecten zit in deze game. No offense, maar echt. 5 maanden, wat? Hoezo gaat dat zo langzaam? De Keesond heeft gezonde pups. Kareltje en Carolientje. Oh, lololololol. Wat? Wat fucking scumbags? De kleine moeten eten halen voor de ouders. What the fuck, man? Het is toch ook niet...
Oh ja, 9 maanden later hebben we een kind. Kind gaat naar de supermarkt, naar de Plus of de Albert Heijn. Ga daar eens even eten halen. What the fuck, man? Game physics. You make no sense. Wow, draag je karkas in de bek. What the fuck? Oh, what? Awesome. Ik kan gewoon een kuik in mijn mond doen. Wat? Dit is best wel geniaal. Voor een onbekende game is het nog best wel leuk. Al ben ik eerlijk. Ik ken de hele Tokyo Jungle niet. Totdat ik hem een keer bij Oom FG Kata zag. Misschien kennen sommige mensen het. En toen dacht ik van, hey, dit is wel leuk. Want hij had hem... Wat? Is dat niet goed? Fuck jou, Karel. Hoezo moet ik weten wat jij lekker vindt? The fuck? Karel, je houdt altijd van kippen. Nu ga je zeggen dat je er niet van houdt. Het zijn leugens. Je wil gewoon stoer doen bij Caroline. Karel, ik dacht dat je cool was. En nou laat je hem gewoon vallen. Nou, dan gaan we... Misschien heeft hij wel zin in... Oh, ja. Karel houdt van volwassen kip. Oh, shit. Nee, fuck jou, kat! Oh, je wil payback? Je wil payback, Mati? Je wil payback? Oh, shit, shit. Oh, shit, Mati. Ik maak je helemaal kapot. Ik ben kleine Karel. En ik kom die shit... Hey, hier. Kattenleider. Oh, shit, shit. Nee, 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 nee. Nee! Dood, wat? No! Wat? Nog een keer. Ja, inderdaad, nog een keer. Ik wil payback. Eerst versleet je mijn kip. En dan ga je aanvallen. Oh, wat? Oh, lol. Hier, kattenleider. Nou ben je niet meer zo stoer, hè? Kan ik die kat ook meenemen? Hij is wel een beetje te groot voor mijn mond, maar oké. Het gaat om het principe. Ja, hij is dood. Oh nee, kat. We konden vrienden zijn. Dan was jij... een naam met de K... Kilburg de kat. Oh shit, ik heb echt medelijden met Kareltje en Carolientje. Eeuw. Ooit was je een verwende dwerghond, maar nu kan je eigen gezin onderhouden. Nee. Je puppies hebben je gezin onderhouden. Die hebben fucking tegen 3 katten zitten. Het wel in de vrede nieuwe wereld. Hey jongens en meisjes. Dit was weer een spannend avontuur van Karel de Keeshond. Wil jij meer avonturen van Karel de Keeshond? Doe dan een duimpje omhoog. En laat een leuke reactie achter waar we... Oh wat? Nee, misschien krijgen we nu te zien wie de nieuwe hoofdpersoon wordt. Dan kunnen we nu wel een coole naam bij... Dat mogen jullie doen. Verhaal. Kunnen we wel zien wat de nieuwe... Nee, we kunnen niet zien wat de coole story wordt. Maar mensen, laat in de reactie achter. Stel, er komt een nieuw beest wat zijn naam moet zijn. En in de volgende aflevering gaan we denk ik wel weer survival doen. Want we hebben weer USB'tjes nodig. Waardoor we achter komen wat nou de bedoeling is. Wat we hier gaan doen. Oh ja, jullie wouden de volgende keer dat ik met de homo erect... Wat een kansloos iets, hè. Jullie weten al, net zoals kantoorbediende gaat... Oh, wat? Hij is een carnivore, wat? Oh, oké, okay, nou. Dan gaan we dat in de... Op zich vind ik een panda ook wel leuk, maar dat is geen roofdier, dus dat is stom. In de volgende aflevering gaan we zwijven, dus ik zie jullie in de volgende aflevering weer. Doei!